Ja, een hele goede middag, dames en heren. We zijn vandaag in Hasselt, waar normaal bij La Bottega de bladlancering zou hebben plaatsgevonden van de feestdagen-editie van Chapeau Magazine. Alleen in deze tijden helaas geen lancering, geen festiviteiten, maar we gaan toch even langs om de chapeau te overhandigen. Een heel goede middag. Ja. Wij zouden hier normaal de feestdagen-editie van Chapeau Magazine lanceren. Altijd een heel heugelijke gebeurtenis. Alleen ja, in deze tijden zijn we al blij. Bent u al blij dat u sinds een week uw deuren heeft mogen open, kan ik me voorstellen? Ja, zeker. Ja, jammer. Maar het hoort er nu eenmaal bij deze nare periode van corona. Ja. En we zijn pas terug mogen opstarten hier in België. En onze winkel is heel veilig, is heel mooi voor kerst. We kunnen u in alle veiligheid heel mooi individueel ontvangen. Onze bistro serveert zelfs meeneem koffietjes en lekkere zelfgemaakte gebakjes. En om de mensen toch een beetje aangenaam te maken tijdens het shoppen. We hebben heel leuke cadeautjes, we hebben heel leuke fashion en wij bieden iedereen van Chapeau met zijn aankoop van €100 €50 cadeau met een personal styling. Wat betekent dat onze styliste Lisbeth, die top is, met jullie individueel aan de slag gaat om jullie zo goed mogelijk gevoel naar buiten te laten gaan met de juiste gepaste kleding. Voilà, en voor de rest is La Bottega gekend in Hasselt als een uniek concept. We hebben echt wel een prachtige winkel in het oude gebouw van de Geneverstokerij met een heel leuke sfeer, heel aangenaam personeel. Ik zou zeggen, kom gerust eens langs. We hebben ontzettend leuke cadeautjes voor de kerst, die ook op een prachtige manier ingepakt worden. Kijk. Dus ik zou zeggen, kom af en kom eens kijken en dan zullen we heel blij zijn om u te ontvangen.